Ik wil dat toevallig wat jij ook hebt, die abalone-schelpen, dat vind ik echt vind ik ook mooi uitzien. Ja, Dus dat is echt een dingetje wat ik zelf nog wil aanschaffen om ook dat te gaan gebruiken voor de stenen. Ik denk dat dat ook de meest veilige manier is om stenen te reinigen. Want het is toch, niet alle stenen kunnen tegen water. En ook wat ik net zei met de aarde bijvoorbeeld. Er zijn toch ook de zonlicht bijvoorbeeld. Wat jij net zei, bijvoorbeeld de amethyst, die moet je ook niet in de zonlicht zetten, want die verkleuren ook weer. Moet je dat zou ook heel jammer zijn. Ja. En dan moet je toch, denk ik, toch altijd even een beetje op letten. En dan is dat, wat jij zegt met die abalone-schelp, is wel natuurlijk een hele veilige en prettige manier. Ja, het is echt grappig, want het was wel een je koopt het als set. Ik weet niet meer waar ik het gekocht heb hoor, want het is echt wel een aantal jaar geleden. Maar het was heel makkelijk hoor, om aan te komen. Je koopt het gewoon in een setje. En je kan zelfs ook kijken, ik wil het loskopen, maar ik heb het gewoon in een setje gekocht. En dan hebben we die schelpen en die zakjes. Het is heel grappig, die zitten gewoon 2 zakjes, echt zo'n die kleine, schattige zakjes. En daar zitten die, de ene is natuurlijk dat en de andere dat. Nou ja, je doet gewoon zo lekker in zo'n schelp en klaar. Het is gewoon hartstikke makkelijk ook. Ja. Dus, en ik vind het ook wel een mooi gezicht. Het ziet mooi uit, hè? Kijk. Ja, zo'n parelmoeren binnenkant heeft het. En dan een beetje echt een soort schelp aan de buitenkant, ruw. En dit is gewoon heel erg parelmoerachtig aan de binnenkant. Dus het heeft wel echt, en niet super duur hoor. Dus je betaalt niet de hoge prijs. Het is qua prijsvallen is inderdaad gaat wel mee, inderdaad. Want het ziet er wat duurder uit, tenminste. Ik dacht dat het duurder zou zijn. Ik weet het niet meer of het nou €25 was of zo, maar het viel me erg mee, laat ik het zo zeggen, toen een paar jaar geleden. Ja, even kijken, want ik zou even spieken, want volgens mij hebben we wel alles genoemd. Die heb ik nog niet genoemd, waarschijnlijk doe jij dat wel. Sandelhout wierook, kan het daar ook nog? Ik heb toevallig, hij staat op. Ik heb een stokje had ik aangestoken voordat ik begon met de video. Klopt, je kunt met bepaalde wieroken. Ik heb, toevallig heb ik deze even ook hier erbij gelegd. Ik heb deze sandelhout had ik nog aangestoken. Ja, precies. Is dat een beetje een hout? Ja, sandelhout, het heet ook niet sandelhout. Maar het ruikt het is een beetje, houterig, een beetje, heel klein beetje zoet, maar toch, het is wel inderdaad een houterig geurtje. Wat je ook kunt doen is weer, wat we ook de vorige keer al eens hadden verteld met de kaarten, de salie. Kun je er ook heel voor gebruiken. Ja, en hoe doe je dat? Want bestaan daar ook wierookstokjes van salie? Volgens mij wel, ja. Ja, daar heb je ook volgens mij, daar heb je ook wierookstokjes van. Daar zou je het ook voor kunnen gebruiken. Je kunt die buideltjes gebruiken. Je kunt, wat ik de vorige keer ook zei, die ook in die schelp, de abalone schelp, die salie misschien erin leggen. Had ik trouwens nog een hele leuke tip ook gekregen van een meid die zei van dan moet je wat zand in de schelp leggen. Zodat hij niet aantast met het vuur. Ja, als je hem aansteekt. Stond de vorige keer onder, hè? Zag ik onder bij je fiets. Ik denk, dat is een goede tip. Ik denk, Dan doe je de abalone schelp en dan doe je daar een beetje zand in. En dan doe je, zeg maar, ik heb hem hier ook even erbij gelegd. Deze salie erin leggen, doe je er wat in leggen, steek je aan en dan bescherm je toch eigenlijk de schelp weer dat hij niet want anders wordt die binnenkant, die parelmoeren binnenkant misschien een beetje vies of zwart of stroperig van die salie. Ik weet niet wat dat voor effect heeft. Maar inderdaad, zand kan je gewoon er weer uithalen. Juist, dus dat schud je er weg en de schelp is dan eigenlijk, dat vond ik eigenlijk wel een hele goede tip van haar. Dus, want voor de rest het is niet handig om het schoon te maken met zeepsop of zo. Het is handiger om gewoon dat zand, dus dat is wel een hele goede tip van haar geweest. Dus bij deze hebben wij jouw tip nog even gebruikt voor anderen, voor de abonnees die, daar heb je gewoon heel veel aan. Kijk, en ik begrijp wel,
als je bijvoorbeeld alleen je pendel wil reinigen, ontladen, dat je dan een stokje gebruikt. Maar als je je hele huis gaat reinigen, dan is dat in zo'n, met zo'n buideltje of in zo'n stel ideaal. Ja, Ideaal. absoluut, ja. Ja, Ja, kan het ook ontladen worden met deze? ja, dat zei jij de vorige keer, hè? Ja, Ik hè? denk het wel, want als dat Ja, een... maar dat is ook een, wel. eigenlijk een beetje hetzelfde, gewoon eigenlijk hetzelfde als salie. Ja. En ja, de nachtshampoo, ja, het ruikt als een... Ik heb er een hele doos van. Volgens mij zei jij ook dat je een doos had gekocht, hè? Ja, ik had ook Een gewoon hele doosjes grote van doos. gekocht. Ja, heel veel. Echt 15 euro in een winkeltje hier in de berg of zo ergens. Ja, dat is gewoon heel makkelijk. Ja, die steek je aan en klaar. En dus ook kan je ook voor je huis gewoon lekker aansteken en zo. Juist, Als je even snel wil reinigen. Maar dat zou je in principe ook kunnen doen om te ontladen dan. En even nog spieken, want volgens mij hebben we alles, heb ik alles genoemd. Je hebt trouwens ook nog, dat ik misschien nog even benoemen, je hebt ook zeg maar dit hout. Dat is wat nog, van Paulo. Ja, dat heet Paulo Santo. Ja, dat is het. Paulo Santo. Ja, dus dat zou je ook nog eventueel daarmee kunnen doen. Dat steek je ook aan. Ja. Die heb ik ooit eens gekregen van Nina, maar toen vond mijn man die niet lekker ruiken. Dus daar gaat het ook niet om. Het gaat om dat het reinigt. Maar toen vraag ik me af, heb ik hem nou ooit weggedaan? Of heb ik hem nog ergens op een plekje zitten? Maar ik had wel het idee, met aansteken, dat dat heel snel uitgaat. Klopt dat? Ik kreeg hem niet goed aan. Het leek wel alsof het, dat hij heel snel weer uitgaat. Ja, het is heel anders dan inderdaad als je wierook of zo aan zou steken. Ja. Het is inderdaad wat jij zegt, dat heb ik heb zelf ook, ik heb het eigenlijk nog niet echt vaak gebruikt, om heel eerlijk te zijn. Ik heb het ook maar toevallig gekregen. Maar ik neig ook liever eerder naar de wierook en alles. Ja. Dus dit brandt inderdaad anders dan een wierookstokje. Ja, dat is leuk, hè? Het is een soort houtje, hè? Inderdaad. En dan steek je aan. En dan kan je, hetzelfde als salie, kan je gewoon langs je... Ik heb wel van Yves, dat was iemand die ons heeft, bij Medium Z heeft begeleid, hè? Mm-hmm. En die had het idee toen ook altijd zelf met reinigen. Maar die zei, je moet niet te dicht langs de muren gaan, want dan krijg je die zwarte strepen. Dacht ik, als iemand dat doet, ik doe het zelf niet, maar langs de muren kan, maar niet helemaal langs de muren, want dan krijg je allemaal zwarte strepen op je muren. Dus zie je precies waar je gelopen hebt. Ja, hier ben ik al geweest. Dat is makkelijk onthouden. Ja. Ja, nou, was toch best wel minstens 10 minuten, denk ik, hè, dat we hierover gepraat hebben. Ja. Nou, je ziet het. Je kan op allerlei manieren je stenen ontladen, je stenen opladen. Ja. Doe maar gewoon wat jij het leukste vindt, waar jij je het meeste bij thuis voelt. Of dat je denkt, nou, ik probeer dat uit, ik probeer dat uit. Want dat hebben we ook gedaan, weet je wel. En je leest wel eens dingen. Ik had wel, want op zich heb ik die dingen die ik gelezen heb, was een site waarvan ik dacht, als je het over edelstenen hebt, waar ik eerlijk gezegd zelf niet zoveel verstand van heb of niet veel mee doe, omdat het bij mij niet zo werkt. Alleen dan deze, daar had ik wel meteen heel goed... Hij is ook heel mooi. Hij is mooi, hè? Een hele aparte vorm ook. Ja, daar had ik wel meteen dat er heel veel kracht was. En je kunt ook de trillingen voelen van de stenen. Een vriendin van mij, die voelt echt de trillingen aan alles als de stenen vast heeft en zo. Ja, dat is mooi, hè? Dat je dat dan inderdaad, als je dat bijvoorbeeld om hebt of je hebt hem vast, dat je dan voelt. Of, want dat wil ik ook nog wel even vertellen. Ik had, er was een vriendin van een vriendin, ik had voor Sinterklaas hadden we loodjes getrokken en toen had ik haar. En die wilde, ik weet niet meer wat het was, maar het was ook een steen. Ik weet niet meer welke.
Dus er was in een winkeltje in Den Haag, hadden ze 2 van die stenen. Die ene, dat was gewoon precies dezelfde, maar in die ene zat een barst. Dat zag er ook anders uit. Er zat een barst of een barstje, hè, een iets. En die andere was gewoon helemaal gaaf. Ja, en dan ga je voelen. En ik doe altijd zo, hè. Ik doe altijd zo. En dan ga ik, als ik dan die steen goed voor mij is, dan gaat die niet omlaag. En is die steen... weet je, ja, precies. Ja, en die steen, die ene, dat was die hele mooie, zeg maar. Dat was echt zo... Want ik moest ook voor haar testen in feite. En die andere met dat kleine barstje, niet overigens dat hij helemaal, hij was gewoon heel, maar dat zat er gewoon wel in. Ja, die was gewoon knijtergoed. Dus ik heb toch, ik zat te twijfelen, ik heb toch gekozen voor die met dat barstje erin. Ja. En toen zei ze na de hand, ze zegt ze pakt die steen mee. Ze zegt die is heel krachtig. Ik zeg, heb ik gelukkig toch de goede gekozen, want ik heb een barstje, maar... Weet, dat zijn wel mooie dingen, weet je. Ik heb dadelijk ook nog een klein stukje over de Meru-pyramide. Ik weet niet of je die kent? Nee. Nee, dat is een piramide. Die kun je kopen. En dan kun je zeg maar de stenen erin leggen. En die doet ze ontladen en opladen. Oh, heb jij die? Maar die heb jij niet? Die heb ik zelf niet. Maar mijn beste vriendin heeft die wel zelf thuis. En zij laat... Hoe heet dat? Hoe spel je het? Meru-pyramide. M-E-R-U en dan piramide. En dat is eigenlijk ik meen dat dat van koper is. En die heeft ik heb het zelf even opgeschreven, het is een eeuwenoude energetisch hulpmiddel. En het is het Sri Yantra symbool staat er ook in. Is dat die piramide die een bepaalde afmetingen heeft, zodat die bijvoorbeeld ook koffie, dat het sterker wordt en zo? Gaat het om die piramide? Dat durf ik je niet te zeggen. Ik weet wel, even kijken, de Meru-pyramide combineert 2 eeuwenoude energetische hulpmiddelen, namelijk de piramide zelf en de Sri Yantra symbool. De piramide dient ook goed uitgelijnd te zijn met een zijde aan de noord-zuid gericht. Kun jij aan haar vragen of dat de piramide is die ook alles sterker maakt? Die maakt volgens mij alles sterker, want dat is ook de koper volgens mij, hè, dat wordt een beetje geleid. Kan dat? Zij heeft zelf thuis in haar woonkamer. Lijkt me een heel leuk heeft ze een piramide staan met een bed eronder en er zit zo'n koperplaatje onder. Dat is ook, ja. En hoe groot is die piramide? Die piramide, daar kan in 1 persoonsbed onder. Ja, hè? Eigenlijk een heel groot... Die kunnen zo groot zijn als dat je wil, hè? Je kan ze zo klein maken of zo groot maken als dat je wil. Maar dat is dan echt puur voor haarzelf. Ja. Dat is voor stenen heb je, zeg maar, zo'n kleintje. Maar daar staat dan ook een symbool op. De Sri Yantra symbool. En dat je kan mediteren. Hè? Ze maken ze ook inderdaad heel groot. En die gaan ze gewoon in zitten. En dan is het een soort vibe. Maar als dat nou de piramide is die ik bedoel, is dat wel een heel leuk onderwerp. Alleen ik heb daar dus... Ja, ik heb daar verder ook... Ik weet er heel weinig van af. Ik weet alleen dat zij laat haar stenen in die kleine piramide op. Die kun je kopen. Ook gewoon op sites. Die heb je in verschillende groottes. En dan kun je de stenen onderleggen. En dan een 8 uurtjes ongeveer. En dan zijn ze helemaal... Nagaan hoe krachtig dat is. Dat heeft, doordat de piramide aan een bepaalde centimeters zijn. Dus een bepaalde grootte ten opzichte van die piramide. Heeft het een enorme kracht. Ja, ze moeten goed uitgelijnd zijn, inderdaad, wat hier staat op het papier. Ja, ik heb het toevallig, heb ik een stukje ervan uitgeprint. En het moet gewoon goed uitgelijnd zijn met de zijde naar de noord en zuid gericht. Ja. En dan de piramide zelf plus dat symbool. Ja, en die piramide zelf is ook, heeft altijd... Kijk, je kan hem zo klein of zo groot maken als dat je wil, maar hij moet altijd voldoen aan zoveel centimeters ten opzichte van de lijnen. Dat is wel heel belangrijk. Dus het is wel een heel mooi onderwerp. Maar goed,
Dus, maar het is in ieder geval wel, ja, misschien ook leuk om even nu mee te geven dat zo'n piramide, dat die ook de stenen aan ontlaat en weer oplaadt. En dat je ze daar eigenlijk alleen even onder hoeft te leggen, 8 uurtjes. En dat dat kun je gewoon bestellen op internet. Ja, ze zijn wel iets prijzig, moet ik wel zeggen. Ja, die zijn wel duurder, ja. Maar daar heb je heel veel aan. Ja, daar heb je heel veel aan. Ik denk dat wij wel klaar zijn met dit onderwerp. Het is toch nog veel meer dan dat wij dachten. Er zijn natuurlijk nog heel veel andere, denk ik, methodes wat je nog hebt voor ontladen en opladen. Maar ik denk dat dit wel de meest gebruikelijke methodes zijn wat de meeste mensen mochten jullie nog denken, nou, wij doen het, ik doe het op een andere manier. Of dat wij denken, oh, daar hebben we ook wat aan. Of we hebben anderen wat aan. Zet het gewoon hieronder neer. Dat is altijd leuk omdat wij dat ook weten. En de abonnees. En was een hele leuke site. Die ga ik nog even noemen. Edelstenen en mineralen.nl. Heel makkelijk. Ik ken diegene niet. Maar die heeft dat heel duidelijk op staan. Dus ik denk, oké, dat is misschien ook wel een idee dat jullie daar iets aan hebben. Nou, het was leuk. Er was iemand die had het als vraag over dromen. En toen dacht ik, dat vind ik een leuk onderwerp. Niet dat ik daar gigantisch veel over weet. Ik heb van jou net gehoord dat jij daar ook niet heel veel van weet. Maar wij weten best wel wat over dromen. En we dromen ook allebei heel veel. Dus dat is dus leuk om over te hebben. En nou, ik zou zeggen, dat lijkt me een leuk onderwerp voor de volgende keer om het daarover te gaan hebben. En ook misschien over betekenissen. Er zijn wel een paar betekenissen die ik weet. Dus dat, en jij volgens mij ook, en door wat we hebben opgezocht en zo, of dat je gewoon zelf denkt dat betekent het. Omdat je er heel vaak zo over droomt, dat het een soort repeterende dromen zijn. Dus daar gaan we het de volgende keer over hebben. Lijkt me een super interessant onderwerp. Ja, leuk. Ja, gaan we doen. Dus mocht je daar nog dat je denkt, nou ja, dat wil ik niet. Ik moet wel zeggen, ik ben niet opgeleid in dromen als dromenexpert, helemaal niet. Dus het is echt alleen maar vanuit wat wij zelf daarover kunnen praten, om het zo te zeggen. Juist. En ik zoek ook zelf altijd veel op. Je hebt ook boeken over dromen en alles waar je dingen op kunt zoeken. Ja, precies. Dat is wat ik ook al inderdaad wilde zeggen. Mocht je echt heel uitgebreide dromen willen weten, dan is het niet zo handig om dat de volgende keer neer te zetten. Omdat daar hebben wij dat is het beste om dat in boeken op te zoeken. Ik heb zelf ook een dromenboek. Of dat je dat opzoekt gewoon op internet. Ja. Ik ga Mandy bedanken. Ja. En ik vind het superleuk. En we gaan het volgende keer weer lekker met elkaar sparren over dromen in dit geval. Ja, leuk. Gezellig. Dus tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer.